Aan de kant. Ze zitten elkaar af te slaan. What the fuck? Ik heb dat dashcam. Ik heb het op dashcam. Oké. Ja, gelul, je rijdt toch zelf een keer? Ja, titels waren Fuck You en zo. Geraakt, hè? Nee, Ben je niet? Nee, dat was niet geweest. Nee, ik wou hem opzij. Ik was nou zo kwaad dat ik denk, ik douw hem in één keer om. Ja, tyfuslaier, jij bent gek, imbeciel. Ja, ik stap zo uit en ik is anders. Mevrouw, jongen! Jezus hoor! Oh. Inhalen. Oh. Oh. What the fuck? Ik denk dat die boos is. Ruimte maken voor de Volkswagen. Ruimte voor de
GPS. De spek dan bepaalt of je 2-3 plekken in de zak op de ranglijst. Ja, 1-2 plekken zei hij, hè? Dus niet gelijk 2-3 plekken. Ja. Maar je snapt, Het lijkt mij veel, maar goed, is wel zo. Laten we dat wel zeggen. Johan volgt het elke dag, dus die zal daar ook zijn aanwijzingen voor hebben waarom die dat zo doen. overigens vanavond in de beker nog 2 wedstrijden. De Graafschap Heracles, Quick Boys Heerenveen. Ja, gaat. Wat is er nou? Hebben die dag. Hij denkt, hey. Тебе куда? А тебе вон туда, что ли? Нет, тебе сюда. Ну, куда он суется-то? Тихо, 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 блин, ты... Больной мужик-то. Больной придурок на своей Тойоте.
его. Ух ты. Вот видишь, у нас какие специальные глаза. Ага. Они могут убирать такие специальные глаза. Что? У меня есть такие глаза, такие специальные. Они убирают глаза. Вот я вижу сейчас руки, а теперь... De bouwmarkten gewoon 2 uur gratis aanhanger hebben. Dat scheelt je gewoon. Gaat gewoon nog even rechtdoor. Hoppa. Kijk dan. Oh! Voor de tweede keer. Huh? Oké. Start recording emergency. Jezus, hè. Dat is niet best. Ja. Nou, dat is. Het is al. Ik heb het wel die nou. Oh, nou eens. Of niet. Zo. Oké, alright. Hallo, dat is goed. Samson.